Dit is een plattegrond van de Bosberg, een deel van de Kannenberg, eigendom van Stichting Limburgs Landschap. En dit deel van de Bosberg is heel bijzonder omdat daar sinds 1954 een ondergronds NAVO-hoofdkwartier heeft gezeten. Dat heeft daar gezeten tot 1992. Daarna is het verlaten en is het hele complex gesaneerd en opgeruimd. En sinds een paar jaar geven we hier nu rondleidingen om de mensen te laten zien wat er van dat ondergrondse hoofdkwartier nog is overgebleven. Misschien om een idee te geven, de breedte is 1 kilometer en de hoogte is ongeveer 800 meter. En de totale lengte aan gangen die hier liggen is ongeveer 8 kilometer. De NAVO had hier meer dan 400 kantoren ingericht voor medewerkers, militairen die hier dagelijks werkten vanaf 1964 eigenlijk. En er waren zo iedere dag om en nabij de 250 man hier onder de grond aan het werk. En in de loop van de nacht liep dat terug tot 30, 40 man. We staan hier nu in de restricted area in het NAVO-hoofdkwartier. En dit was eigenlijk het hart van het hele commandocentrum. Ze noemen dat ook wel de bunker, de plek waar de operaties gecoördineerd werden. En dat was een plek die eigenlijk supergeheim was en waar je alleen naar binnen mocht als je een speciaal pasje had. Kon je langs de wacht die hier vooraan zat naar binnen komen. Wat hier gebeurde was in feite dat het militaire luchtverkeer in de noordelijke helft van West-Duitsland hier gecoördineerd werd. En bij oefeningen en in oorlogstijd werden hier ook de operaties tussen de luchtmacht en de landstrijdkrachten gecoördineerd. In feite gebeurde dat doordat er aan die kant boven mensen in glazen hokjes zaten, officieren die de zaken moesten regelen. En aan de overkant, achter die schermen, daar was een gang, daar liepen soldaten langs die op die borden aan de achterkant moesten bijhouden wat er gebeurde, hoeveel vliegtuigen er in de lucht waren, wat die aan het doen waren, hoeveel vliegtuigen er in reparatie waren, et cetera, et cetera. En het interessante is dat de mensen die achter die schermen liepen, die moesten leren in spiegelschrift schrijven, want als je niet in spiegelschrift kunt schrijven, dan kunnen die mannen aan de overkant dat niet lezen. Dus dat was een van de eerste dingen die je moest leren als je hier kwam werken. En de Stichting Limburgs Landschap wil de deuren uiteraard niet op slot, want dat is gemeenschapsgeld. En wij organiseren hier met een groep vrijwilligers rondleidingen. Maar daarnaast staat de Stichting Limburgs Landschap ook open voor andere activiteiten, culturele activiteiten, dat wel. En zo zien we hier bijvoorbeeld de nachtwacht van Rob Scholte. Een van de eerste kunstwerken die hier tentoongesteld zijn. Toen het hoofdkwartier hier in 1954 werd ingericht, is hier meteen op deze plek een energiecentrale ingericht met 3 dieselgeneratoren die in Duitsland bij de MAN-fabriek, een machinefabriek Augsburg-Nuremberg, zijn gekocht. En deze 3 machines moesten in de begintijd de elektriciteit voor het hele complex leveren. Omdat we hier zoveel mensen werkten, 250 overdag zei ik al, moesten hier natuurlijk ook allerlei voorzieningen zijn om die mensen het leven een beetje draaglijk te maken. En een van die voorzieningen dat was dat er 2 bars waren. We staan hier nu in de Flintstones Club, dat was de officiersbar. En deze foto geeft een beetje een indruk van hoe dat er aan toe ging en hoe dat eruit zag.